kunt hier genieten en jeker je opnieuw. Geen stoers in een hoed gelaten bui. Als virus gewoon verkleien en schminken mag alsjeblieft. Doe best voor onze leid en schilderie. Beste wat doe best van ons. Doe eens kleur aan het leven, wie regen zonder kleur. Ook al is het maar voor even, ik ben blij als het gebeurt. Doe eens kleur aan het leven, wie bledjes aan de lim. Wil zoals jeker jou gegeven.